Ze hadden die slakken eronder die omdat het een goedkoopste oplossing weer. Terwijl dat ze misschien toen ook al wel wisten dat dat net helemaal juist weer. Maar goed, zo werkt het dus. Omwenners van de centrale as binnen het vertrouwen kwijt in oornemer Heijmans en de provincie. Dat die juist de middag blikken bij een geerkomsten op initiatief van Dwarsbelang de Valom. Eigenlijk bij de ledenvergadering moeten we de provincie uitnodigen om wat te vertellen over de centrale as. Omdat er slakken onder zitten die er eigenlijk net zo in ieder geval onder jaren. En die dus van vervuiling zorgen. Nou komen we het misschien iets meer duidelijkheid van wat is het nou precies en waar gaat het eigenlijk over? Hoe vervuild is het en waar is het al? Ja? Bij de onlis van de centrale as is gebruik maken van stielslakken. Die slakken zorgen letter voor lekkage van versmarge wetter. De provincie stelde de omwenners hier net van op de hichte. We zeggen inderdaad wel dat ze in 2018 begonnen daar al hier buizen en afwettering bij de veertig doen. En we vregen dus wel af van wat zou het wezen, maar het zou wel weer netjes er was dat de provincie of eigenlijk de dwarsbelangen informeert hier van hey, dat ben we doen. Oornemer Heijmans wil de stielslakken nou afdekken met folie. Dat zou het probleem verhelpen matten. Zoals ik het begreep is dat wel een heel goede oplossing, want er komt er geen water meer in. En dus kan dat water ook net voortrainen, net door de stielslakken heen. Dus zou dat stopje maken met uittreden. Maar goed, wat het op een lange termijn doet, dat maar we afwachten. De oornemer wil het werk aan de eind van dit jaar klaar hebben. Het wachtje is nou op Grien Jocht van de gemeente Dantumadiel.